Er rijden heel iets meer elektrische auto's in Nederland. In Friesland nam het aantal eigenaars van een plug-in hybrid personenauto maar liefst af van 134 naar zo'n 183 wijn. Toch nog onder het landelijk gemiddelde. In die werking met natuurorganisatie Natuur en Milieu stelden daarom het meer dan 150 eigenaars haar milieuvriendelijke auto beschikbaar aan belangstellenden om een proefrit te maken. In Friesland konden mensen daarvoor onder oren terug bij Rutmer de Vries uit Gietjerk. Hij wil zijn Tesla Model S graag inzetten voor de promotie van de elektrische auto als milieuvriendelijk en dwarsom verkeersmiddel. Sommige mensen zijn toch nog best wel een beetje negatief over elektrisch rijden, terwijl het eigenlijk helemaal net terwijl het gewoon een hele goede vervanger is voor een auto die op andere brandstoffen rijdt. We beginnen zelf ook wel. We wisten ook net hoe het uit zou pakken, maar soms maak jij een gokje weg en nou ja, het pakt heel goed uit dat nood had.